Trawadede na libati, trawadede na paju mi yuyu. Goedemiddag volgers, goedemiddag. Wanneer mij begin checken. Ja, goedemiddag volgers. Ik wil iedereen de groeten doen. Ik hoop niet dat vandaag meneer de Telesuur mij gaat boycotten. Ja, want wanneer men de waarheid spreekt, dan in Obumoro. Ik wil iedereen de groeten doen. Ik wil iedereen nog bedanken voor het sharen van mijn vorige video. Alla lobby, wisranang, sweet lobby na uno. En me hoop dat op zo'n to mooi sweet day. En we volgen. En de volgers me de volk. Want we zien dat mij volgt de ontwikkelingen. Maar tegen op bepaalde ontwikkelingen mensen. Ik ga even een paar dingen doen dat moet takeren. Dus ondertek me kwalijk. Ik wil ook de mensen uit Nederland, de buitenlanders die ook kijken, ook de goedenavond zeggen. Want boneti, want sweet neti. En ik hoop dat u share video die go morgen fara meka boskopu go. Mino hore lang want mi sitak tape sa dan de mawa jens a systeem. Ja toch, de mawa jens a systeem.
mensen, de laatste dagen, een aantal de day, dan is er weer mijn job op contact sani, op een Facebook page. Want te tak sani, dan me onderbouw sani. En hoe zie mo karwa toen dalen. Mishi mo beginnen een boy voor Chan Santoki, Rishano. En voor zijn verkiezing, mi ben volgen pakba. Isabi te volg politieke leiders. Dat je moet volgen Alassani. Als je de man leert meer, organisatie PMBD, komt dat in, sorry. De man leert me van de politieke leiders de en de man politieke leider. Dan in volg de man gezin, in volg Seipsa. Dan ga ik even terug naar toen de apisting Bouters bij de president. Dat usabi ete, dat man bij Hordino Bouters. Je ziet nooit meer een tak over Asanati. Wan leki pa, en if you know pa voor een ching, en if je hebt ching, en je hebt boy of meisje, en if you ching op een verkeerde pad, gebruikt of misbruikt door anderen, want daar gaat het bij mij om, gemanipuleerd door anderen, dan mine werk mee nanga de so tak-taki nanga share santapu Facebooku. En me luku me luka vierde machto. De ware tijd, min elkaar de neem. Maar if u zijn een vierde macht, naar de journalisten, naar de mensen play, geweldige journalisten. De mannen onderzoek. De mannen gaan naar Rutu van als oorzaak. Daarom, temi uit takwan sani, kan je wel eens takwan verkeerd sani era. Ik ben ook niet volmaakt, maar me proberi voor onderzoek sametaki. Leki pa. En mi sabi van meneer Bouterse bij 4 en streefie. Wallo ma me kik fasani. Wallo mediahuizen nanga de man gebruik asani. Want politiek de man zeer ding. De man kranti. De man zeer ding. TV-station. De man zeer ding familie. De man zeer ding panga de man vino lukboom. So bereik wan doel. Maar mitaki, ik kan bereiken wan doel. Maar fai wan bereik a doel. Goedenavond mensen. Want ik zie een paar mensen uit Noord. Goedenavond. Dus, je wan bereik a doel. Maar in de safa, je wan in babel. Dus allemaal wan score. Dus de man hier een voice. Zou de man zeggen, je omhoef me. Toch? Pandey na mi omo, dat we sabi. Dat de man zeggen, je pet. Maar kom je tegen. En if you kan bel pet. Mi tegen pet. Pet. Amani si tapwa hyper. Aman se hyper tapesani. Aman doen en laten. Kijk zo pet. Mi tak aman so pote pa probleem. Dan mi me kwa grap schrefi. Mi tak volgens min charamango was wa wir watra. Yara wa rostu watra amam go wasi. E mi no vergeet mi bi tegi pet. Amam go was wa watra. Wat assistent van mano be bomba. Maar test mane bribi
En de man denkt dat cultuur no de. San no de. Dat is maar o dusania. Aman van mij, hij aman de bewust. Hij is gewoon niet bewust. Wat hij internationaal heeft gedaan. Nange pa met zijn vader. Tak ina grotapu fostrom. Fostrom misschien wat boy. Hij bespreekt pa. President. Rishano no. Ya koloku tak yano mipchi boy. Ya koloku yano mipchi. Ino maktak alasani. Mame berpet. Pet gaya din. You sap ete mi barrio. Tak you no go ma handle a padisi. You sap ete pet. Mi tegi you. Taka omgeving van man say waka. Ano boom. En sana moro gevaarlijk wang. Dat de lichtpaarsman gebruik amanono de. Dat je want toe de kadestre van je Pepper News eigenaar, DC News eigenaar. Dat je maar interview boy. Dat je maar Chibra voice. Want de man gebruiken tegen pa. Here no. Isaps pemis kreki mensen. Amans gona veiligheidsdienst. Damas hij pleit karansa. Giwan kasi. Ja toch? Pleit echte man. Dan kisa info. Dan meet ik het boy. A boy zou go fout. Wok ja boys wan gom. A boy zou go fout. Want mi kies info toe. Taka mij zoet onder een broodje na wat toe hang. Rishano. Volgens mij, you know sapsay doen aan je pa. En lekker pa. Toch? You systeem no boom. En je moet tegen dat wist me na pa. Ja toch? En me na pa. Dat je mag de jouw kan bigi man. You kan zorgen you strefi. En plaats ik kon een bombo idee. Go sukwa roko. Alla man bigi hanga tapapa. Mino tak-taki a panofout. Man libeji unu. Samus herstel president Santoki. Mek uno. De masanak liever kritiek. Libeji unu. Matak you know so wiswas boy. You know a krabita. Top. Was so krabita strefi. Same kweki no desolek you. Ma you wan yang. They want broki pa. They broki pa. National international. They want to saka. Chocolade mars via peers. They want to leg paars man. Ze make misbruik voor you. Je serieus je. In is je apoku sami draai. Boy. Gonna para. They gonna begin mama bongo actie vergiffenis. Want no one boy. Net doe sanson ang epa sa de president. No one boy. Alamang abesani. Ala pa abipchi sa abge verkeerd. No one change 100% no make go verkeerd.
Me begi ala detak dat boy pino go verkeerd. Dat na ala pawens. Maar van go verkeerd. Dat you no chari stref na fasi. Pe you mus power you pa. Dat je wat to mediahuizen. Zij kade journalist. En gebruiken zijn politiek. Alsof er geen betere dingen is om te gaan onderzoeken. De man voor om en mediahuizen. De man zijn barbar ochtendmaaltijd en een soort rommel. Zij doen nog onderzoek. Zij zijn naar ornami bouw naar de gas om en mij kiezen. Zij zieken naar kanker. Dat we horen bezig naar een zieke man. Uno kan go onderzoek staatsolie om en mij zieken. Voor de olie naar de lucht vervuilen. Uno gewoon nooit. Want dat is geen nieuws. Want Santoki, zo'n is nieuws, is scoren. Na zo wist was hij. Mediahuizen, vierde macht, en allemaal era. Maar aantal de wel ja. Na zo de. Na dagu manieri dat wabi. Na bus dagu, want a dagu sada osomoro bu moro uru. A bus da kai chopo dan de doxy. Zij chopo. Er zijn betere dingen te doen in de economie. Als situatie, Oppenheimer nog maar pai. Dat we horen bezig naar een man. Hier no. Ik kan shaman wa wetenschapper termino karamane. Want de karama wa wetenschapper ama tegen me wan san faboy disi. Amata deze jongen gebruikt iets. Anotati amata ama her doen en laten. Roy Samishinape. De mo gebruiken boy. Wa mi yerak ba. De ma pura ma gong. Wa trama wa lekpas bele langa wa gong jama. Wa lekpas langa wa gong jama. Rishano. Na soine no. Santoki no. Betre you change you name. De potwa sukwatra name. Betre puri panning. Schrijf een briefje. Want je bent geen Santoki waard. Liep je pa in een waarde. Go change aan ding like van een man change de ding. Want je no sap say do. Tak je pa fout. Lipen ja volk. Lipen je de man sa red Suriname. Lipen je de man sa roko na de man. Maar dat je met wat via PS gebruik je. Je met wat legpaars maar gebruik je. Waar is jouw verstand? Waar zijn je? Ino bel me om moro. Ino bel pet moro. No bel de man. Want moet anders if je bel de man. Dan je bedreigt de man. Kan de man ook contact you. Dan mi no hoor rekening if je nou zo'n president. Maar no bedreigt me om moro. Not doing. Want mij sende pakira kotekyu. Ja? Dus if you want bedreig traman, want je bedreig want maf parato, maar je zal smara de man. De man hoor rekening naar je ete je pana president. Maar no hara bullshit. Kona manis na kusing, no doe boy. No kona mi familie. Zij bekriseri pa. Libe gire man. Maar you. A gong sa yo ap no de. Me sorgo tak de pura gong you anu. De kan chibri pay wani. Want je play achter maar sutu onder een broodje na you mati. You denkt dat you am mati. Maar dan mag gebruik je tegen je pa. Dus beter you go change you name. Ja? Liep je pa. In een romance ade no de fatra regering met uno l'extra man wisranang. If je panobong we pure mars na nga chocolade. Yara? Maar jullie ching
no doing. Want you pap ipa national international. If you no sabi. Top? So wis wasi krabita you de. Mira de is. Nang ome mano de is nang ale saf you pa. Ma mek uno taki. Ma you like boy. You must be demi boy. You must be demi boy. You must be demi boy, brother. Was het anders afgelopen vandaag, hoor. De man zei, sap me. Mi tag you barishano. You know, bel me omumoro. Want if you belling, mi na nga de pakira oko tek you. Dan je mag de boy president. Je mag de boy kroonprins. Je mag de boy sani. If you know, sap me achtergrond, no do it, boy. Haal je nonsense uit naar wat trapresi. Wat zou je doen aan je pa? You know one sicky man. If the man give you perky drink you perky, haal you nonsense uit naar Noord in die osso. No te gongo onder Weidebosbrug, tak je play sutu man. If you want informer voor me, gua parket. Yere? Mine frelef tak next moro. Isabi, mine want dede wakaman. If you know sap dati. Want ik heb me goed geërgerd aan een sikkeling als jou, jongen. Mijn man begrijpt dat een boy en bespreken pade president. Sam, je want alla de turusun dala fipa? Je want een motorfiets fipa? Je want eet je pa 100.000 en 2000 euro? Je pa furo? Je pa corrupt? Je pa corrupt? Trama ook gebruiken, want je sap tori fipa? Je no sap next voor je pa. You pa make you pot up grond tapu jaso. Inom lukbong. If you abib ching. Lukbong tak karma no tek you. Lukbong karma no tek you. Me bar you. Transcript familie, blijven familie kijken. Jere no. Mensen die me kennen, weten hoe ik over dit soort dingen denk. Isabi toch? Mijn familie zelf van mij denk ik bepaald over Sani. Je mag tjana kusing, if you fout, me pure uit mijn boeken. Je mag kontakken aan mijn moro. Dus dan moet ik kontakken mijn familie blijven familie kijken. Minero anomi. If you want doing, u doing. Ja? Dus mijn brief in de zand dat ook tomorrow. En dan kan dit zo. Taki. Isabi. Ino maktak alasanito. If you pade besa nga nepotismo nga sustesmo nga brutismo nga alasotesmo, leave amang. If I don't want change, uno man do next. U stem barak Suriname. Therefore luku, if na baka 2 jari, en na make a volk, make wisra nang beslis. Yara? Make wisra na beslis. En if you don't accept the stigma, then you don't go dape moro. Lip malesa, ulibeng, na ma vrouw, na ma wederhelft, libeng. If I make fout mensen, libeng. Als we het gaan afrekenen, dat moet je voor het volk laten. Aka herstel eten. Men begrijpt, jongen, enthousiasme, alles. Niet iedereen weet met macht om te gaan. Ik blijf het zeggen. Niet iedereen weet om te gaan naar een posten. Niet iedereen houdt van delen. Iedereen wil behouden. Misschien dat het toch. Maar goed. Dus Rifano. Go secu bellen. Want apreciëren. No kami familie. En no bel de moro. Isabi. No doe moro. Goed mensen. Ik wil. Weet je. Als vader. En dan mag je soms zo geweldig zijn in opvoeding hoor. Ik heb het jammer, ik heb mijn vader. Ik ben de jongen met Pagwe. Maar goed. Maar te hebben ching.
Dat je kan voeden zoals om een 100. Maar de mati om mama heen. Mi breedte de. Tak mi wakanga bigi kel. Ramon de Freitas gili van Holt. Zo bigi man. Mi no waka nooit naar een young boy. Mi be ap young boy, de ko we chelle even. Maar temme be communiceer temme takina nga so bigi man. 30 jaar ouro moro mi. Ik heb er geen spijt van. Ik heb er echt geen spijt van. Mi leer vind. En mi tek alle de boemding. Want niet iedereen de zo volmaakt. Misref ook toen niet. Maar mi boemse, maar mi takruse. Maar met de allemaal tek de boemsan van libisma. Dat je grow in your heights. You grow in your denki. En lezen. Dus lekker pa. Dat je nou sap zo lezen. Van liba ei draai. Van watra skwala ei naki. Dus je doet alles aan lekker pa. En vooral if je een voorbeeldfiguur in een samenleving. En de Fiabi, vooral in een politieke partij, wallo man zou een keer een president toe. En soms niet van de andere partij hoor. Soms van je eigen partij. Dan moet je dit soort lulverhalen. En ik heb een aantal namen hoor. Utap na de sanyong. En voor no one chan. Dogwa Jagannath Lakshman Straat. Dogo vergader do pura malek voorzitter. Maar no kan de soort chinengere. Anders mo karning. Anders mo bespreken one day. En unaf tak na de mansref mi sap tsawe pe tak de sani. Dus if u bezig na de map ching, wallo Facebook pagina meki, ik beheers ook al een aantal, maar je ziet mine delen alasan. Vooral if mi merk op, tak na wan tumang, isabi to, juist umus bekritiseer a president taki, maar na kota man futu. Sukuf meka man change. En van no change, mi taki 24 moon. Da wisranang, sa luku, sa tekwan besluit, soapsa. Want mijn begrijping, lek politieke leider, da allemaal wat ting functie, maar president met takangay tide baka. You no mus luku de man. Luku fuji alama wan functie wan post. Ote wat char wan wet kom. Tak if you na DNA kandidaat, you na DNA kandidaat. If you na directeur, you kan go RVC. Sana den, san fu go wan RVC. Sana you CV, president, dat mi be verwacht. En me verwachten ete. Akil stelsel o change. Akil stelsel no change. Dat unga jere president. Jere, nanga dat unga ondersteun you. If een beweging moest komen, akil stelsel moet change, ko changing. Mek wa referendum kom. Mek wa referendum kom. Jere, dus jere no. President is mooi en waar. Mi ook toe kritisch naar YouTube. En moet tantaken. Maar het is nog 3-4 maanden, president. Ja. Suku alsjeblieft. Suku alsjeblieft. Voor draai aboto even. Begin draai. Begin draai. Denk de ete. President. Vice-president. U change aboto. Want a veld no boom.
Sma epina. En met iti de sma echt epina. Wa mi ano amang say pot herde tap Facebook sa me dugi libisma. Ano mi style. Yuka aksi fes mala alama. Ano mi style. Ik mag geen misbruik. Toch gebruik voor schoorpolitiek. Uno doe de sana tang alibisma. Yara, gidat mi wan saka misref wel. Uno met misbruik voor de pakketten bakken met tanta king. Met tanta ka sa pakket. Wa me onderzoek godoro. Me onderzoek godoro. De mi ko na nga documenten. Dat we tak met takru. Maar de SEM-VAP'ers zijn bezig naar een pakket president. De SEM-man dat je met je las afverkiezing. De SEM-man dat je met je las afverkiezing. Met herhaal. Met herhaal. Net zo met takanga de paarsman. Daarom mek de oppo de mofo. De moest oppo de mofo. Umusabi ik probeer een beetje van die comments te lezen, maar goed. Umusap wansani dat het niet goed gaat, weet iedereen. No allemaal salarisverhoging, allemaal wansan is leuk en mooi. Siya wang wastrati, dis allemaal wastrati. Maar moet tegen alle verhoging, dat dala igual lokto. Tide, at dala bij de 1825. 1825, if je cash, je kies moro furu. Giral no, de man leg mi wasa uit. Mensen, om een handelaar op lading in een magazijn het is een euro cruise, een euro invoerrecht. U mag sap wansani, en mi ben taka automatide, alasan o cremoro. Alasani o cremoro. Dat we kost de handelaar, we kost de importeur, maar nou, pibe pai 30 dusu golu invoerrecht, wabi pai 60 dusu invoerrecht. A vierde mag, de krant is schrift, uno mango onderzoek, dat schrift van het artikel. Dat is zo de libisma zelfs, ha? Uno mango onderzoek zeide, uno ma par Oppenheimer. Hebben we Oppenheimer. Journalisten, uno ma Oppenheimer. Uno ma suku. Na so uchechepret. Na so pinabella. U bigi pot de sandati. Sa tra regering ay do. U potap wegi. Sa regering do. Nanga sa regering no do boefout. Dan mek de libismasje een verschil. In een pot noemen sago verkeerd. Pot ala tusei. Nanga bedrag nanga alasani. Dan go taki. Wa hede we chicheprit. Hede we pinabella. Maar we journalisten, una soso comic. Dus tamara manteng, to jere tak nang kusine ma horanga 50 kilo. Is nieuws. Want ze hebben een kusing die een grote bek heeft op Facebook. Aangaan met 50 kilo op Schiphol. Ze hebben een kusing, heeft een hele netwerk. Ja toch? Want hij heeft recherche opgekocht, is nieuws voor jullie. Maar Oppenheimer, na de boonsa sa regering, ook tot de 10 jaar, na mijn pota boonsa nga takrusani. Want hij deed choco. Hede we nyang tap staatskosten.
naar Torarica, wat jullie vergaderen. Wat heel veel jullie journalisten. Ga jullie onderzoeken. En kom niet met lulverhalen over Santoki zoon. Is voor mij, ik ben niet eens geïnteresseerd meer erin. Ik heb erover gesproken, want ik vind dat ik die nog kan. Maar wanneer gaan jullie eindelijk iets positiefs brengen? Dat op poti osora volk. O mek yoso, mek sma ai oppo. O regwa dijkveld, dat gwa marki sa smeri. O me mai siki. O me mai kis kanker. Maar nee, dat is geen nieuws. Ja, Ornabibo is geen nieuws. Houttuin is geen nieuws. Ja toch? Zijn we nou met de waggie zijn om een stof en white up de passie. Zo'n film dat die. Dat moet kijk hier. Een dumpingtruck van firma B. We hebben een ministerie van ruimtelijke ordening. Ik hoor niets. Zijn we nou doen dat die? Maar nee, if Bouterse go in toilet, dat is nieuws. Is Santoki klap een vrouw, is nieuws. Voor mij dat is een bullshit verhaal. Voor mij is Wisranang. Wat doe je voor Surinamers? Wat ga je betekenen voor Surinamers? Wat die low-hanging fruit, wat krijgen ze? Komt er een verandering? Gaan we het samen doen? Ja toch? Nona molesta hier, molesta dat, molesta octopus, molesta pus. Alle soort pus. En wat toch gek van die rotzooi. Er wordt niet eens beleid gemaakt. Geen enkele duidelijke visie nog. En we zitten te lullen over mevrouw D en 6 posten. Bigi kon verteren volk. A curso saka. We man bij forum moro kopo. We man drinken soft moro kopo. Mijn adres idee. We man opereer. Jullie zijn allemaal kwakzalvers. Want we omhoog met dat kwakzalvers. Jullie zijn kwakhalvers. Misap sa metaki. Dan we play journalist. We play biggie journalist. We gaan met papieren naar een cursus. We gaan onderzoek. Bij je onderzoek geef je na schoolse opvang. Top? Op pai. Bij papieren leg voor mij pai. Voor kies documentatie. Ja toch? We gaan onderzoek om een zaak rechter te doen. If een zaak wakabo. If rechter en fraudeer. Of zwaai fraudeer. Dat om gaan doen. Zot vals afkatide. We gaan beginnen film desanati. Maar nee. We film. Heden we luku. Sa Santoki eidu. Heden we luku. Sa Bouterse eidu. Nota, hoe jij Bouter zei, go voor iedereen. December morgen. En december dit. En we gaan doen. Hoe gaat hij gaan? Gaat hij met een peloton gaan? Gaat hij alleen gaan? Hoe libre sanati. Het brengt ons helemaal niet vooruit. En hij tjouw vooruit stressstreffie. Wanneer gaan we een keertje anders denken, jongen? Wat denk je trafasi? Hoe kan tegen me? Volgens kan de Unuka Jim antwoorden. Want ik begrijp, de hele dag zijn ze gefocust op persoonlijke dingen. Zoals op... Ay, mi gado, jongen. Utron, agres, dat utron de elige deze ding manja. De mij kost dream biri. Dat de mij lukumi. De mij lukuta. Oh, ama gwanga so awagi. Hey, je chifat. Hey, her day. De man sa tak ma, wa camera fe tak me zoom de ras. Tap sot nummer de bel. Her day de man jam voor door of niet. De mij rijbaka misrefino. Heb je geen andere werk te doen? Una lo last meeting, una ma fende pakiraf me. Una ma fende pakiraf me. Ha? Hede u de gefocust op wasanio. U begin film, giriat of minister Owe, om me passie aan meki, om me passie aan omeki, so buurti moest great up. Want er is een minister van ruimtelijke orde. Nasa na money amanya toe. Maar binnen jaren next van ministerie dat die. Hier hebben ruimtelijke orde en milieu. Zo vallen. Rom. Ja toch?
Era betere maar hebben poto meneer Delshot era. Amana sa predo ele leket amai tape ay amana sa precies sam doen a her grong. Ala sama besabi. Uko poto amanda yung uchare na kondre zera. The right man on the right place. No. No. Nee, we moeten hem zetten want hij weet het. We moeten die zien, hij weet het. We hebben, ik weet niet hoeveel, 1000 beleidsadviseurs, familie Cheater, allemaal beleidsadviseurs. Maar ga ze vragen, wat voor beleid ze maken. Andere families, een familie, stamboom naar beleidsadviseurs. Wat voor beleid? Gaan ze weggestuurd worden, president? Er wordt geen enkel beleid gemaakt. Niemand weet, dus in dit op highway, zogenaamde highway, die ook 100 miljard gaat kosten weer. Dat je dit op een highway, maar je rijdt, dat je gaat to olo, wat de passie zijn mij met jato, dat passie dansen. Ages tak mi da brasho met dans lambada. Toch? Dat je rijdt, maar je snapt, zo'n passie go eten. Dus je rijdt doelloos eten. President takanga vallen. Focus. Focus. Want dadelijk alle soort maatregelen komen. Vision 2030. Want we weten over Vision. Waar is die Vision 2030? Bestaat het niet meer? Want mij schrijft ja, binnen VAP gaat het ook niet goed. Maar ja, jullie moeten het oplossen in de VAP. Mij aan VAP hier. Mina wisrana. Isabi? Want ik heb gezien en mijn epwanto partij is gewoon dank voor stang. De mij gebruik je mijn strooien kwam toiletpapier. De man heeft ik dit nummers eraf op. Maar mij nog bijten. Mek wat toe man. Got op een lijst voor afverkiezen zou komen. Dan mi wel al wist was de man. Me loer wat aantap de man. De man playlijk, de man kon je volk op. De man kon je de streefje op. De man kon je de familie op. De man kon de chisane geboren eten de man pot money. Alleen maar stelen. Alleen maar stelen. Want misschien was hij ook te top. Trouwens, ik First Lady Wagi. Bedrijf. Maar zijn bedrijf dat hij. Bij dat oser herde. Want daarom wat toen maar urak baka. Tem take. No. De man. De logo. President. Thank you First Lady. Teka tek gestenk. U onderzoek. U onderzoek. Ik denk wel man oji zomaar geschenk. Is als maar senek oji geschenk. U tap na ngare sani show. U tapu. Ik denk dat je chawa wagi ki Amerikaanse ambassade. Fos ichara wagi go ki ambassade pe wagi mopo. Fai koi na money. Zo terugkeren IBD. Zij doet dappen. Wat is er fout gegaan? Dan kon leggen. Chawa wagi ki Nederlandse ambassade of Amerikaanse ambassade. Ja, de mij luku na drugs money buying, soort money buying. Oh, wat je hebt staatsgelden gestolen toen hè? Oh, daarom je slijmen hè? Inoja Amerikaanse ambassade auteur. Make den de stichting, de weeshuizen, stuur ze daar. Zoveel First Lady geen auto's te geven. Ja? U hebt toch een budget? Koop auto's. Die vorige First Lady had bijna 10 auto's. Waar zijn die auto's gegaan? Waar zijn die computers gegaan? Journalisten, ga je op onderzoek nou? Dan kan je ook aan president Santokip Tjunso. Ja toch? Kan de ook aan EPM Tjunso. Want ik weet nog niet wie nog beschermd wordt. Ja nou. Hey, hoe sweet die boy. Akondre is. Akondre nou een sweet kondre. Maar volgers, mensen, wisserenang. Even nog bondro. Dezezelfde
dezezelfde mensen die nu thuis aan thuis de bekonto. De sema komt bakken door Beijing. Geef me nog 5 jaar en op hij. Nou, ik ga je rolstoel geven. Geef me nog 5 jaar. We gaan 10 jaar alles goed maken. Abdeno. Inesha Fink. Ano alamara. Inesha Fink. Inesha Fink. Mo pichi ding. De mus prefuru. Tak de depo een lijst voor een politiek partij. Dan mi otegi sami odu. Mi set misrefi ja tra verkiezing. A natuur actie mi mek mi a set misrefi. Wisranang e komen. Wisranang e kom. U doen aan volk disito. U doen aan volk disto. Sandra Nepta, als je mij vraagt, voor mij kan je artikelen schrijven, want ik zie dat je heel goed kan schrijven. Sandra Nepta. Voor mij moet je artikel plaatsen als een goede journalist te zijn. So, 80% van de journalisten zijn money, paisa. Ze zijn onder loonsdienst en ze zijn deskundigen en ze zijn beleidsadviseurs en ze zijn cameramannen en ze zijn eters en ze zijn chocolade. Ze eten zoveel chocolademars dat ze dus mevrouw Nepte, laat me geen dingen zeggen van journalisten. Niet allemaal. Niet allemaal. Laat me dat ook bij zeggen. Je hebt een handjevol die niet kritisch, want de nyang. Maar goed, mensen gaan niet te lang houden, want ik dadelijk de mo cheer me internet bakken, want je wat nieuws aan de mij cheer in 3 minuten of 1 minuut, dat is zogenaamd de mij komen bakken. Volgers, ik wens jullie een prettige avond. Lobby voor mijn buitenlandse volgers, goedenavond. Een lekkere weekend. Hey Nederland, hoe voorzichtig naar corona. Want we want je zo. En ik hoop dat december alles aan boom. Dat we op afstand een beetje gaan feesten. Ja, want we sabi. Valerie Blokland, you are throwing Jesuku. Ja, we want to volgen ja de tijd, we samen met takieren. Maar goed, Valerie Blokland, ik laat het maar hoor. Hoe voorzichtig mensen naar corona. Ja, someone zei, ik ben met onderzoek wel los aan. En ik kom dingen tegen. Dat mijn actieminister heeft aan. Gaat deze president Santok het aan kunnen? Want ik zie een paar logos. Een paar logos. En een paar hyena's. Al bij Chan. Dus ik vraag me af. Ja, dan moet je een pokje dadelijk toch. Ik vraag me af, president, inaf doe snel, de jagi ala de mangwe de, I volg die koers. Inaf jagi de mangwe, dat zij beloof van volk. I doe is hanier. Dat we zien wat doen aan Melissa, we zien wat doen aan man, change je koers. Dat we shashi afverkiezen zij kom. Ja? Ja toch? Dat we logo, maar begin kierde logo, naar de hyenas. Ja? En if je hulp van nodig, nou to pingo na mapakira gera, dan kan ik gebruik de maar. Want dan gaan we in een karmiko toch? Voetak over EBS, dat desman afpai stroom. In een karmiko, voetak over SWM, van een paar moro weinig watra. In een karmiko, voetak over staatsolie, voetak aan de pakira me. In een karmiko, tak yereno, a olisa de fenja fesse, a moro voor moro Guyana. In een karmiko, voetak over bepaalde sani, gewoon rustig. Is dat niet dat? Pres?
dan mo G-info. Mo G-info. Taka olisa de jasran hang. Nakadocumenteerd er. Mo paimino. Want mine doe zijn gratis morgen. Jere, ik heb ook een paar mensen die ik moet verzorgen. Met prata mono jala toeris, abi toch? Pres? Geef me wat geld nog, een beetje de armen hier te geven toch? Dus, olisa de mensen. Me konen tapu. Me konen een bewijs. Ik denk zomaar buitenlanders zijn kasrena. Ik denk zomaar Amerikaans sakakonja. Ik denk na zomaar om een man. Hey! Mi wan bar weet je. Hey, ugudu. Masana fayego om na nga gudu president. Want ana zomaar de logo dape. Ana zomaar BVD dape. Ana zomaar de hyena dape. Mama tapu. Sweet weekend. Koluko even naar Turkije maar krakti. Dan moet je de baga. Dan ben ik er maandag weer. Mensen, blijf delen op mijn YouTube channel. Blijf sharen. Lobby strefi. Usha logo of mitok. Wisranang ala volk. Miteka brashong. Miteka ala massa van strana. Zij doen een bijdrage. Dan nieuw logo e kom. Dan mo pota bundelang a green. A groelinga e kom. Tap ala de ster. Want alles volk sa das renang. Zij doen een bepaalde bijdrage. U groko na wang. Dat na mi boskopu. Ja, dat na mi boskopu. U lobus refi. Ina verkeer, uno kosi. Bisa stress. Ja, ik kom maandag. Want broodje op bouw. Maar wat anta broodje de van Oduja. Taka filo na de toe. Brada, voorzichtig in het verkeer. Voorzichtig naar corona. Lobby. En heb respect voor iedereen. Lobby pa, lobby ma, wala mala. Yara? En modra wa shoot pa ko jono. No boskopu. No boskopu meji. Ala mi poku sa medra no boskopu yara. Mo hore wa 2 minuten. Het is op YouTube. Ja? Dan hoe kan ik jere? Ik houd precies 2-3 minuten. Ja? Sweet weekend, lobby. Posem, ugot konsibi. Esta casa fuluro. Contra o consigni taki pa monide. Foi fez des mus batu. Skate up boy. Ja, ala de sambis. E kondora wan benai. Ja. Onom taki, wat tijdens om de man weg voertu. Ja, maar no selecto. Ja, maar minit eru. No benenai. Because mati kriminga. De man visevi. Met de kampioen voor tu. Ja, ade de ere tibru kuste. Ja, because na evento des pakastra. Ine en ya me bigitoto. Yare, itenem makastrat. Es moa. No, madu kosto. Ana liburi mi firkan. Na me mede kum kambiera. Ja, ie no kuska. Akis kisi quiz. Ja, omo ficar na. Ministrana konge. Namaat mufta. Ministrana konge. Anominaki. Manade na takso. Mostra corruptie. Ministrana konge. Namaat mufta. Ministrana konge. Anominaki. Manade na takso. Mostra corruptie. Ministrana konge. Namaat mufta. Ministrana konge. Anominaki. Manade na takso. Sempre sei na colina, Silvi. Tem homogrante, na sua desnomo. Rufus aangehouden. Man, kapvrouw. Vader te bruiken als houtsnijwerk. Winkelier beroofd. Leek gevonden in huis. Ja, Jezus, hotel corruption kabanya kodenia. Suarle bij mij, wat al maakte. Dat ik me werk naar behoren zal doen. Dat ik niet meer en nooit zal stelen. Dat ik geen geld onder de vrouw zal nemen. Oye, ni kweli kabanga sania. Amore jewelry. Amore fuko. Presidente me cuidi, nana conde. Mare
Ciao, ciao. Mensen krabben Bye, bye. altijd goed.